Ook hier ben ik weer benieuwd welke jij het leukste vindt. Dus laat het weten in de poll. Deze vind ik wel heel erg mooi. Hoi, ik ben Elise en leuk dat je kijkt naar deze unboxing slash shoplog. Ik heb wat dingen besteld bij H&M, ASOS en Zalando. En het leek me leuk om een soort shoplog te doen waarin jullie kunnen kiezen welk item jullie het leukste vindt en ik dus zou moeten houden. Want je kon vorige week een pashokje shoplog zien. Daar werkte ik een lijstje af met dingen die ik nog graag wilde deze zomer slash lente. Heb ik een aantal dingen van gekocht en een aantal dingen ook niet. En van die dingen heb ik nu een aantal producten besteld. En jullie mogen mij helpen kiezen wat ik dan uiteindelijk ga houden. Want dat is nogal best wel lastig. Dus ik ga gewoon de items laten zien binnen een categorie. En uiteindelijk verschijnt er een poll hier. En daarin kan je kiezen welke jij het leukste vond. Dus ik ben heel erg benieuwd naar jullie mening. En laten we snel beginnen. Ik begin even met de categorie waarin jullie niet kunnen kiezen. Oh, meteen een domper. Maar ik heb hier namelijk maar één van besteld. En deze vind ik heel erg leuk. Het is namelijk een bralet. In de pashokje shoplog konden jullie zien dat ik een braletje van de H&M had gepast. Maar dat die doorscheen. En ik vond hem wel heel erg mooi. Hij zat heel erg lekker. Hij zat ook heel erg mooi. Maar je zag mijn tepels er doorheen. Zeg maar de kleur van mijn tepels. En dat vind ik gewoon niet zo fijn. En toen was ik op H&M aan het rondsnuffelen voor deze video. En toen zag ik dat ze hem ook in het zwart hadden. Dus ik heb hem in het zwart besteld en hij schijnt niet door. Dus daar ben ik heel erg blij mee. Dit is hem. Het is een braletje zonder voorgevormde... Oh, nu lijkt hij wel door te schijnen, maar toen ik hem aan had niet. Zeg maar zonder voorgevormde cups. En ik denk dat dit soms gewoon heel erg prettig kan zijn. Eigenlijk draag ik sinds ik borsten heb... Moet ik even goed nadenken. Nou, sinds ik wel volgroeide borsten heb. Van die beugel-BH's, voorgevormde beugel-BH's. Vroeger had ik ook nog wel eens push-up erbij. Maar dat eigenlijk niet meer, omdat ik dat gewoon niet lekker vind zitten. Maar eigenlijk draag ik altijd voorgevormde beugel-BH's. Zit prima, je borsten zien er mooi uit. Maar ik denk dat het soms ook best wel goed is om je borsten wat minder te ondersteunen. Ja, en op zich is niet altijd je BH ook zichtbaar. Met een strak shirtje bijvoorbeeld vind ik het wel fijn dat mijn borsten gewoon mooi en rond uitzien en weet ik veel. Maar zoals deze top, ik draag nu ook een bralet, alleen dan wel voorgevormd. Dus als ik het koud heb, zie je het niet. Basically, dat is waarom ik wel soms voorgevormd wil dragen, omdat het toch best wel redelijk strak is. Maar stel ik draag bijvoorbeeld een blouseje of iets wijds of iets met roesjes... Kan je best wel gewoon zo'n braletje dragen. Of bijvoorbeeld je bent op vakantie. En nobody cares how you're looking. Dan is dit bijvoorbeeld best wel handig. En ik denk persoonlijk ook dat het best wel goed voor je borsten kan zijn. Ik weet er natuurlijk niks van af. Maar ik denk op zich... Ja, je borst... Je hebt ook gewoon je borstspier. En net als dat je bijvoorbeeld je arm heel lang niet gebruikt. Dan gaan die spieren worden ook slap. Dus mijn filosofie is... Als je borsten af en toe gewoon laat werken... Wordt die spier sterker? Ik heb no idea. Maar het klinkt op zich wel logisch. En ik vind het ook gewoon mooi wel om een bralet te dragen. En nou ja, goed. Dat was mijn bralet spreekbeurt. Ik hoop dat jullie het leuk vonden. Als je vragen hebt, laat maar een reactie achter. Dan beantwoord ik die. Maar goed, deze braletten. Ik vind hem heel erg mooi. Hij heeft twee bandjes. Die lopen gewoon heel mooi. Synchroon en aan de rug. Ik weet niet of je het kan zien. Komt die zeg maar zo uit. Dit is dan het ruggedeelte. Heel erg mooi. Ik ga geen aanbeeld laten zien. Maar ik zal wel van elk product dat ik nu laat zien ook een linkje in de beschrijving doen. Dus dan kan je wel op de H&M website nog even kijken hoe het in elkaar zit. Van de rest ga ik allemaal wel aanbeelden laten zien. Maar dit is toch ja, iets too much. Goed, deze dus. Ben ik heel erg blij mee. En ja, ik ben ook wel benieuwd stiekem of ik dit veel ga dragen. Of dat ik het toch net te spannend vind. Die kunnen we in ieder geval afstrepen van mijn lijstje. En dan gaan we nu verder met... Wat zullen we doen? Zonnebrillen. Ik heb namelijk één zonnebril. Echt belachelijk. Maar goed, het is even niet anders. Voorheen droeg ik gewoon een bril. En dan had ik een zonnebril op sterkte. En dat was eigenlijk de enige zonnebril die ik droeg. Inmiddels heb ik lenzen waar ik heel erg blij mee ben. En kan ik gewoon weer zonnebrillen dragen. Net als vroeger, toen ik nog geen bril had, had ik echt wel 5, 6 zonnebrillen. En vond ik het leuk om die bij mijn outfit te laten passen enzovoort enzovoort. Maar nu heb ik eigenlijk maar één zonnebril. En dat is deze. Een ronde zonnebril die ik heel erg leuk vind. Maar ja, ik weet niet of je het kan zien. Hij is zo slap als maar kan. Hij is van de Primark, kostte 3 euro. Dus ik ben gewoon bang dat hij niet al te lang meer meegaat. Zo ziet hij eruit. Ik vind hem heel erg leuk. Lekker speels. En ja, hij doet gewoon zijn werk.
Maar goed, wat ik al zei, ik denk niet dat deze eindeloos meegaat. En ik vind het ook leuk om een beetje af te wisselen. Dus ik wilde ook een nieuwe zonnebril. Ik heb er 2 besteld bij ASOS en ik ben heel benieuwd. Dit is de eerste. Een bruin modelletje. Een rond model, maar toch ook wel zo'n puntje aan de zijkant. Dat staat mij over het algemeen best wel leuk. De pootjes zijn gewoon metaal. Op zich ziet het er stevig uit. Maar ja, als je er bovenop gaat zitten is hij toch wel weer kapot. En die kans bestaat bij mij ook nog. Dit is hem. Oh, nou, vind ik best leuk. Je ziet alleen niet echt het verschil tussen het glas en het montuur. Oh, zo wel. Nou, ik vind hem op zich wel leuk. Staat me goed. Sommige brillen staan mij gewoon niet. Maar ik vind deze wel oké staan. Dat is dus zonnebril 1. Het is namelijk deze cat eye met een soort ja, goud weerspiegelende glazen. Dus je hebt meteen een spiegel bij de hand als je het nodig hebt. En dit is hem als ik hem opdoe. Ik merk wel dat deze al een stuk donkerder is voor mijn gezicht. Oh, lijkt nu een beetje op een bij. Maar goed. Ik vind hem wel tof. Hij is echt heel groot. Mijn wenkbrauw zie ik niet. Meestal vind ik dat niet zo mooi als ik mijn wenkbrauw niet meer zie. Maar ik vind het hier wel meevallen omdat hij ook een beetje omhoog staat, denk ik. Leuk. Ik heb wel een groot bij gevoel erbij. Ik ben benieuwd welke zonnebril jij het leukst vindt, dus laat het weten in de poll. Dan gaan we verder naar rokken. Ik ben op zoek naar zo'n soort overslagrok met van die mooie zwierig aan de onderkant. Nou, ik heb in de pashokjes shoplog heb ik er ook een paar gepast. 2 bij de H&M geloof ik. Oh nee, 3, want die ene daar was, nou ja, dat was te kort. En die, nou goed, je hebt de video gezien. Dus ik heb er een aantal gepast bij de H&M. Maar die zijn het allemaal net niet geworden. Die zwarte heb ik toen ook niet gekocht. Maar jullie reageerden zoveel op die zwarte rok dat die zo mooi was. En dat jullie hem mooi vonden, bladibla. Dus dacht ik, oh, en ik kreeg meteen spijt toen ik dat las. Dacht ik, ja, hij was ook wel mooi. En ja, 40 euro valt ook wel weer mee. Nou, goed. Dus ik wilde die eigenlijk bestellen bij de H&M. Voor deze video ook. En gewoon omdat ik toch een beetje spijt had. Maar toen was hij niet online te vinden. Ja, bizar. Geen idee. Dus die zit er nu niet in. Maar goed, ik ga hem straks wel in de poll ook mee nemen. Want dan kan ik altijd nog een keer langs de H&M gaan en hem alsnog kopen. Maar ik heb ook 2 andere leuke rokken besteld. De eerste die ik heb besteld heeft een prachtig, prachtig, prachtig stofje. Namelijk deze. Het is een roze stof met gele en rode bloemen. En er zit paars in en groen in. Ja, hier word ik gewoon instant vrolijk van. Het is gewoon aan de bovenkant strak. Er zit een koord bij die je leuk op je buik, ja, of op je rug, dat kan je natuurlijk zelf weten, kan knopen. En onderaan heeft hij dus zo'n leuk geplooid stofje. Heel erg leuk. Het enige nadeel is dat hij me niet heel goed past. Het probleem bij mij, of nou ja, probleem, alles is natuurlijk relatief, is dat ik vrij brede heupen heb en nou ja, mijn heupbil partij is gewoon, nou ja, die is er gewoon. En met dit soort rokken is het mooi als die heel mooi aansluit dan om je heupbil en dan een beetje wijd uitloopt. Maar deze heeft alleen een elastieke band op de rug en dat rekt dus niet zo heel ver mee als dat ik zou willen. Dus als ik hem aan of uit wil doen, moet ik echt een beetje, ja, mijn best doen. En vervolgens zit hij dan ook niet heel erg mooi. Ja, net onder het elastieke bandje zit hij een beetje, ja, losjes, net niet helemaal. Dus het beste zou zijn als er een ritsje in zit. Omdat ik hem dan gewoon beter aan kan. En waarschijnlijk dat hij dan ook beter aansluit. Verder is die rok echt prachtig. De tweede rok die ik heb besteld is, kwam ik later achter, dezelfde als die ik toen had gepast in de pashokjes shoplog. Die wit met zwarte stippen rok, die ik ook echt heel erg leuk vond, maar die doorscheen. Is dus hetzelfde als deze. Alleen is de stof dus heel anders. Dit is een beetje meer een soort, nou, blouseachtige stof. En die wit met zwarte is meer een soort, ja, satijnachtige pyjama stof. Ik hoop dat je een beetje snapt wat ik bedoel. Heel anders. En nou ja, die zat wel heel mooi, maar die scheen dus door. Ja, en dat vind ik gewoon niet echt mooi. En deze heeft een hele vrolijke rood-oranje kleur. En heeft dus ook meer dat overslag-effect wat ik dus zo leuk vind. Wat ook heel erg fijn is, is dat hij dus een rits heeft. Waardoor die goed over mijn bips heen gaat en dan later ook wel mooi aansluit. Waardoor ik dus ook naar mijn idee slanker eruit zie. Omdat het dan gewoon mooi aansluit en niet soort, nou, je snapt wat ik bedoel. Deze vind ik wel heel erg mooi.
Alleen vind ik de kleur lastig. Wat doe je hierbij? Zwart kan bijvoorbeeld, wit kan bijvoorbeeld. Maar ik ga hier geen roze top of zo op doen. Dus dan moet ik even naar kijken of ik daar leuke combinaties mee kan maken. Verder vind ik hem heel erg leuk. Lekker luchtig stofje. En ja, leuk. Dat zijn de rokken die ik heb besteld. Dus in de poll kan je even aangeven welke je het leukste vindt. En de zwarte rok staat er ook bij. Dan gaan we door naar schoenen. En ik wil eigenlijk al sinds het lekker weer is goede sandalen. Die er ook leuk uitzien. En vooral die er ook leuk uitzien is best wel lastig. Je hebt bijvoorbeeld Teva sandalen of gewoon van die wandelsandalen. Die zien er naar mijn mening niet zo leuk uit. Maar die zijn wel gewoon goed. Kun je de hele dag op lopen. Zijn kwalitatief gewoon wel goed. En ook voor je voeten goed. En ik vind dat wel heel erg fijn. Zeker als ik ga werken. Want ik wil voor mijn werk ook gewoon goede schoenen. Waar ik goed op kan lopen. Goed op kan bewegen. Mee kan rennen. Met de kinderen mee kan rennen bijvoorbeeld. En dat is met slippers vind ik dat gewoon een stuk lastiger. Dus ik wilde eigenlijk mooie praktische sandalen. Die niet al te duur waren. Nou, volgens mij is de Mission Impossible. Ik heb wel 4 sandalen besteld. Die ga ik laten zien. Maar eigenlijk zijn geen van alle perfect. De eerste die ik ga laten zien zijn deze sandalen. Die zijn van Ezels. En de zool is van plastic. Wat ik toch ook wel fijn vind. Zeker als je bijvoorbeeld met water gaat spelen. Of water, iets met water. Is dat gewoon fijn. Hij ziet er leuk uit. Touwtjes gaan om je been. Ben ik niet een groot fan van. Omdat ze altijd een beetje naar beneden zakken. En net iets te strak zitten. Zeker als het warm is. Krijg je een beetje vochtige enkels. Heb je een soort ralade effect. Maar ik vond het er best leuk uitzien. En ik dacht, wow, dit worden ze. Tot ik beter keek en mijn grote teen die hing gewoon over de voorkant heen. Heb ik echt nog nooit meegemaakt. Maar ja, het kan kennelijk. Dus dat vind ik gewoon niet mooi. En ik denk dat dat uiteindelijk ook niet lekker gaat zitten. Dan nog een paar sandalen van de Ezels. En deze vind ik er heel leuk uitzien. Het zijn namelijk deze. Dit is een soort espadrille zool. Wat ik echt heel erg leuk vind. Ze zijn wit, wat ik ook een mooie kleur vind. En ze zitten zo met deze bandjes vast. En hier zit er een stuts op. Nou, als ik dit zie, word ik al meteen blij. En denk ik, oh, I love it. Een beetje een nadeel is dat dit best wel een hoge zool is. Best wel een blok. En kijk, ik doe nu echt mijn best. En er valt gewoon niet zoveel beweging in te krijgen. Dus als je loopt, kijk, je loopt een beetje zo met je voet, toch? Dat je, nou ja, je voet afrolt op de bal van je voet, bladibla. Ja, is gewoon niet mogelijk. Want het is één blok en je loopt een soort van plok, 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 plok. Ja. Lopen is dan wel moeilijk. Laat staan rennen. Nee. Dus ze zijn prachtig. Leuk voor een Instagram foto. Maar niet voor real life. Dus dit zijn ze ook niet. Dan sandaaltjes die ook erg in de buurt komen van een perfect sandaaltje. Dat zijn namelijk deze van Anna Field. Ik kende het niet, maar nou wel prima. Een soort suède-achtige sandaal met heel mooi hier soort, ja, suède die dan in een mooi patroontje loopt. En hier zit een mooi bandje. Zitten goed. Zijn flexibel. Kan je goed oplopen. Dus eigenlijk zijn deze wel goed. Alleen het voetbed is dan weer zo floppig als bij goedkope sandaaltjes. Deze waren ook niet duur trouwens. Dus ik moet ook niet zeuren. Ik ben misschien wel te kritisch. Maar ja, ik weet het gewoon niet. Ik vind het oprecht moeilijk. Dan hebben we ook nog deze sandaal. Die is van Even & Odd. Ook een heel leuk merk. Niet duur, maar wel echt hippe dingen. Leuke dingen. En dit footbed ziet er ook het beste uit. Is echt een beetje zo gevormd van je met een bolling, wat toch fijn is. Hij heeft hier 2 grote banden voorover en een dingetje, een strap bij je hak. Zit ook stevig, je voet zit er goed in. Dus ik dacht, dit wordt hem. Dit is mijn sandaal die ik nodig heb. Maar goed, ze zijn dus te klein. Mijn voetwreef is zeg maar te hoog hiervoor. Dus ik kom er net niet goed in, waardoor die niet goed zit. Dus dat is wel echt jammer. Maar ik denk dat dit wel het meest in de buurt komt van een leuke, kwalitatief goede, niet al te dure sandaal. Dus als deze goed had gezeten, was dit echt de winnaar geweest. Maar je kan niet alles hebben in het leven. Ik denk dat ik geen van al deze slippers haal. Maar ik ben wel benieuwd welke jij het leukste uit vindt zien. Dus laat dat weten in de poll. Er stond ook nog op mijn lijstje broeken. Ja, en dan denk je broeken, wat is daar nou boeiend aan? Op zich niet zo heel erg veel. Maar het feit dat ik best wel lang ben, ik ben 1,86, maakt het soms wel lastig om leuke, hippe broeken te vinden. Mijn kast pelt uit van de skinny jeans, dus daar heb ik er genoeg van. Maar ik miste nog een beetje een jeans met net een andere touch. Bijvoorbeeld een leuke model of een leuk iets geks. Nou, in ieder geval dat het iets bijzonderder is dan alleen een skinny jeans. Want daar heb ik er genoeg van. Dus ik heb 3 broeken gevonden.
En die ga ik gewoon laten zien. Laten we beginnen met een jeans van Topshop. Op Instagram zei een van jullie tegen mij dat ze ook best wel lang was. Zelfs nog langer dan dat ik ben. En zij kocht altijd de broeken bij Topshop. Dus ik dacht, oké, als jij bent langer dan dat ik ben, kan scoren bij Topshop, moet ik het ook proberen. Dus, ik heb een broek besteld. Lengtemaat gaat tot 36. Is prima, maar bij ASOS weet ik dat ze ook wel eens lengtemaat 38 hebben. En dat is voor mij echt perfect. Maar 36 kan er ook mee door. En ze hadden heel veel leuke broeken. Topshop is gewoon iets prijziger dan H&M en ASOS. En goedkope broeken. Maar soms is dat het wel gewoon waard. En bij deze broek denk ik dat ook. Het is gewoon een denim jeans. Hij is hoog. Hij is niet heel hoog, maar gewoon wel redelijk hoog. En het leuke eraan vind ik dat hij een beetje een rechte pijp heeft met franjes. Dus ik vind het wel heel erg leuk. En ook dit randje maakt het dan net wat specialer dan gewoon een skinny jeans. De tweede broek heeft even een klein beetje een achtergrondsverhaal. Ik had met mijn zus een bestelling gedaan bij H&M en ik zag deze broek in de sale. Dus ik had hem besteld. Hij kwam binnen veel te klein. Terwijl ik gewoon dezelfde maat had besteld als dat ik bijvoorbeeld bij Topshop en ASOS bestel. Dus dat vond ik vreemd. Ik dacht, nou ja, dan niet. Ja, get over it. Boeien. En toen was ik dus voor deze video weer aan het shoppen. En dus ook bij de H&M. En toen dacht ik, ga toch even kijken bij de broek. Toen heb ik het matentabel gevolgd. En toen zeiden ze, je hebt maat 36 nodig. Want ik heb meestal XL voor broeken, soms L. Maar eigenlijk 9 van de 10 keer XL. Dus ik heb maat 36 besteld. Die kwam binnen en die was way too big. Maar ik wilde toch de broek even laten zien, want ik vind hem wel heel erg leuk. Het is namelijk deze broek. Hij heeft hier een rits en ook een koordje waarmee je hem dus strakker kan trekken. Maar goed, als hij veel te groot is, is dat niet echt ideaal. En het leuke vind ik is dat hij wijepijpen heeft. En die pijpen komen niet helemaal tot de grond, maar net iets daarboven. Dus dat vind ik wel heel erg speels. Kan je weer leuke schoentjes onder doen. Nou, ik hou ervan. Wel heel erg leuk. Maar de maten vind ik dus heel erg raar. En de laatste broek die ik heb besteld is van ASOS. En dit is een high-waist jeans. Een soort mom jeans model. En het leuke ervan vind ik dat hij aan de zijkant dus een blauw met witte streep heeft. Geeft wat sportiefs, geeft net wat extra's. En ik vind dat wel heel erg leuk. Wat ik net zei, gewoon een skinny jeans is prima. Draag ik heel erg veel. Maar ik vind het ook leuk om net iets anders te hebben. Dus dat is deze. Ook hier ben ik weer benieuwd welke jij het leukst vindt. Dus laat het weten in de poll. Dan wil ik je bedanken voor het kijken. En dan zie ik je maandag met een 1-minute review. En zaterdag zie ik jullie met een complete outfit voor 50 euro. Ik weet het, het is nu niet de maand voor de complete outfits voor 50 euro. Maar jullie hadden er nog één te goed van Wish. En eindelijk, na zoveel, ik denk al na 2-3 maanden, is het laatste item binnen. Dus die kan je zaterdag verwachten. En die zaterdag daarna komt een lookbook met alle items die ik dus in deze maand heb gescoord. En ook dus wat ik gehouden uit deze video. Dus dan ga je zien wat heeft Elise nou uiteindelijk gehouden. Mocht je dat allemaal willen meemaken, vergeet dan niet te abonneren als je dat nog niet hebt gedaan. En dan zie ik je snel weer. Doeg!